achterom. Je hebt de non-poes heb je geproefd. Ik heb alleen de op geproefd. De poes heb ik toen gewassen. Dat komt niet verder. Lucas, wil je lekker brood, wil je lekker vlaai, wil je allemaal lekker zoet? Ga dan gewoon naar Mestrom. Mestrom heeft toch de beste gebakjes. Lekkere kwaliteit, goede breukjes. Niks aan de hand met de jong. Daarachter kunt de rijtop.nl. Niet rijtop, maar rijtop. Richel van Emstorm. Essen. Is het gebeurd allemaal? Ja. Dan kent de eerste groep Devotion. Geweldige dansgroep. Je hebt een paar keer in een werk gezien. Kleine meisjes, grote meisjes. Alles doen ze laten huppelen. En ze doen het hartstikke goed, moet ik zeggen. In de pan zullen we weer klein te krijgen. Hier kunnen jullie ook een carnavalsvereniging de Heekreuters. Met prinses Kim. En prinses Carly. En de jubilaris van jaar, 2 keer 11 jaar. Dat gaan. Want als hij op een wegdrukplek is, niet leuk. Kom op.
Alweer een winnaar! Attenzione! Alweer een winnaar! Oh la la! Oh la la! Montetje! Alweer een winnaar! Dat is wel een mooie uitzending. Johan Sandrijn James. Hallo. Kampioen moet alleen maar Johan zeggen. Ik ben Johan. We stappen hier aan. Dames en heren, dames en heren. Makkelijk in die ochtend. Het is dag van 3 uur plezier. Die nog een verruchte eek. Kiguna, dames, heren, met de kikkeren, snoepkooien. En ik weet, zo'n ritje op de bandjes niet, is leuk, maar als ze onder is, is het minder leuk. Bovenop de wagen van de eek, zo'n prinses Alice de eerste en Harry de tweede. Maar dat is niet omdat Harry niet de hoofd is, maar dat we maar aan de hand gaan. Harry! Harry de tweede! Mooi. Dames en heren, zeg weer de eek. Daarna komt maar Harry. Harry en Jill. Hey, jullie hebben toch wachtwagen voor je. Harry en Jill. Even kijken Harry, rustig even. Oh. Weer trekken de optocht gaat langer. Zal dat maar eens zien dan Harry. Kunt er nog gaan doen of... Mooi. En zet teugelen zijn 2 komen, lopen er achteraan. En die hebben... Die spoedzicht is niet mooi van geen, want met de vaste lopen zijn we samen. En dat is hoe het omdraait. Dan ook komt de familie Kleun en de familie Bosma. Er zitten geen gaten in deze optocht, dat kan ik u vertellen. Even kijken, familie Klein en familie Bosma. Wat is er met gebeurd? Degene beter de bal en... Carnaval!
Bon Curry. Met Diana Dome en Simon Dennis. En zie je veel, ik heb dit nu voor het voetballen. De vachtcheck. Doe het nog even. En dan zeggen ze, en nu zitten ze weer eens een keer erneven. Siem en Dennis. Geef gas, stap hem erin dat ding. Hierna komen Bart en Mark Burgers. Alles moet erin. Al weet ik dat nu dat verrekken spelen. Ik maak me op voor een vastgelogen Maar ik snap niet dat mag ik niet als kaarten is gekregen. Dat snap ik niet. Verschrikkelijk, hè? Oh! Om de jeu nog weg! Nog meer kop! Dat ook de carnavalsvereniging. Het beest van dit. Komt de prinses van de peetvoeten. Dames, maak er heel veel plezier mee. Hey, die hebben ziet jullie maar even wisselen, want dat pakt zich niet in. Niet alweer, hè? Ik heb het pas één keer gehad. Veel plezier nog vanavond. Maak er geen Jones van. De beestwoorden spelen gewoon op elkaar. We zitten aan de bankjes. Alles is aan te lezen. Wat is het? Familie langs met de vrienden langs. En die gaan shots en shave door de optocht. Shots. Ja. En nu shave. Ja. Dat is richtig shave.
die ken ik wel. Mooi vinger. Oh, ben ik al bekend nu. De Dumpers CV. Ik ben overgelost. Zie je zitten op terug door de nieuwe tandarts. En ik zal het uitleggen. De basis, de lichtpassie, die de jongen wil niet. Dat kan ik wel vertellen, jongens. Dat vlees dat is zo lekker uit. Kijk hier, we zitten ook nog in. Wat plezier. Zo leuk. Zo vrolijk. Ik denk dat ik de beste keer niet doe, maar ik heb vooroordelen. De laatste keer dat ze bij de tandarts is geweest, ben ze gewoon de boete gerend. En hoe is het dan nu op de stad? Kom niet meer uit, ik ben geen nooit lang goed, als ik een meubel word. Petra. Ik heb boeken.
Even kijken, wat hebben we tussendoor gemist? Josephine Vossen, Paulussen. Met een winter vol liefde. Sorry, ik zal even bieden. Het van jou in de stoel. En dan moest ik even mijn shit doen. Even kijken, wij kunnen nu aan. Ik ben er kapot van. Ik heb Jong Nederland. Leen je nu op met de punt van hun meestal in de reiste. Gelukkig. Weer hebben we ook kaarten erop toch? Haha. Daar ben ik wel blij om. Even kijken voor Robin, Maurice, Frank en Ruud. En Sean, hier door die dag, het kerstgoed gedaan, klopt dat? Snapt ze dat nog niet? Ja, ik snap ze nog niet. Gezongen. Hé, Kastelein, die plekken die gaan skalen. Oh, duur dan. Ik zeg, vrienden, zo gewoon in de kolen. Een applausje weer voor Maurice, Frank en Ruud. Ja, applaus. En Loeser, ik wil wel weten wat er hoort. Ik wil wel weten wat Ik zie dat je er al geïmigreerd zit, ik vind het helemaal geweldig. Zwarte shirt is gewoon weer. Ik ga het met z'n voelen. Ik ga het met z'n voelen. Sean? Dit is een lesgeschiedenis. Let op! Ja, de sheep. Sean. Ja, zie ik gewoon. Dit is al. No, Fonten. Kijk in de gaten. Ruud, kom jong. Doe het gelogen, ik heb niks. Dan doen we het volgende keer de familie Hamers met een goocheltructraining. Ik ben benieuwd wat de goocheltruc is. 1, 2, 3.
balletje. Niet te grijpen! Er zat iets in en het doet meer! Niet te grijpen! Wat is dit? Wat is dit? Jongen, wat is dit hier? Die gaat gewoon goochelen! Ik zweer! Bierman, let op! Hey! Niet te geloven! Die nou kunt carnavalsvereniging Sint-Papier, dan kent de pap weer weer op het bed. Oh nee, dat is het wel. Hier daar, ik heb het hier. Let een beetje op, hè. Als er boos bent, heet er een kapot op de straat. Jongens, die komt jij weer op de 20-baller. Maar in de pakken zit over de 20-baller. Dat kan ik u vertellen. Meer ging ik dan niet doen. Terwijl ik machine krijg. Kijk niet meer, dat is dit. Kijk eens, mijn goed. Dan komen natuurlijk de 20-baller dames en de 20-baller zelf. Die gooien heel veel goed. Hou even de kinderen weer in de gaten, want dat is het allerbelangrijkste. Weet je.
12 uur vanavond staat weer over jullie. Stel dich voor, het is iedere gevreken. Maar het is een gevecht zonder muziek. Du hörst geen jukebox naar Soundtrack. In slaap en warme vuur is Heracles, Heracles.